Je treedt hier in Nuenen dus letterlijk en figuurlijk in de voetsporen van Vincent. Niet alleen omdat je achter het verhaal komt van zijn allereerste meesterwerk, maar ook omdat je echt leert kijken zoals hij dat deed. Dikke aanrader dus. Welkom bij Untold Dutch Stories. Ik ben Jiva en in deze serie ga ik op zoek naar de verborgen verhalen van Nederland en om precies te zijn, de verhalen over Vincent van Gogh. Onderweg spreek ik met experts over het leven en het werk van Vincent. En tot slot leg ik altijd een eigen interpretatie van het kunstwerk vast. In deze aflevering reis ik door Noord-Brabant, de provincie waar Van Gogh geboren is. Vanaf 1883 woont hij 2 jaar bij zijn ouders die in Nuenen in een pastorie zijn gaan wonen. Hier legt hij zich volledig toe op het schilderen. Hier in Nuenen, een pittoresk dorpje ten oosten van Eindhoven, schilderde Van Gogh zijn allereerste meesterwerk, De Aardappeleters. En om heel eerlijk te zijn, past dit werk niet echt bij het beeld wat ik in mijn hoofd heb van de schilderijen van Vincent. Hij is veel bekender om zijn stillevens, zijn zelfportretten, veel kleur, veel bloemen. En dit is eigenlijk echt het tegenovergestelde. Maar dat maakt hem voor kenners dus juist heel uniek. Om meer te weten te komen over dit kunstwerk klop ik aan bij Hans. Hij werkt als gids in het Van Gogh Village Museum. Een interactief openluchtmuseum waar je zelf kunt ervaren hoe Vincent werkte met licht en kleur. Met een compleet vernieuwde inrichting is dit museum er voor iedereen. Zo leer je in de vaste tentoonstelling meer over Vincents tijd in Nuenen. En is een van de hoogtepunten Vincents Lichtlab, waar je in de voetsporen van Van Gogh treedt. Vincent maakte hier in Nuenen zijn allereerste werk, De Aardappeleters. Wat is het verhaal achter dit schilderij? Theo wilde een keer een schilderij van hem krijgen waar hij trots op kon zijn, wat hij kon hangen in een expositie in Parijs. Bijvoorbeeld De Aardappeleters, is dat uiteindelijk geëxposeerd dan in Parijs? Nee, toen het in Parijs aankwam, ja, toen vonden de mensen het te donker. Te karikaturaal. Het was gewoon, dat beantwoordde niet aan de verwachtingen van de mensen daar. Oh, wat sneu. Hij schrijft in een brief: ik zag ze eten en die kleur, dat is precies de kleur van hun handen, de kleur van een aardappel die ze in de grond stopten. Ze er ook weer moeten uithalen, rooien en dan komt het ook nog op het bord. Dus hij heeft die kleuren en die situatie heeft hij helemaal gepakt als onderwerp voor zijn meesterproef, zou je bijna kunnen zeggen. Hier De Aardappeleters, een lithografie dat hij gemaakt heeft om te laten zien waar hij mee bezig was. De eerste versie, heel klein, de tweede versie alweer wat groter. Ja, die lijkt dan wel meer op het beeld dat we kennen. Dat meisje, dat is eigenlijk iemand die we niet kennen. Hij heeft dat meisje geschilderd om diepte in het schilderij te krijgen. En dat heeft hij van Rembrandt afgekeken. Oh, serieus? Dus zij bestaat helemaal niet Zij bestaat helemaal niet echt. Dat heeft hij verzonnen. Dus ja, dat is ook wel leuk om te weten natuurlijk. Nou, we gaan naar de derde versie. Dat is hem dan. Dat is hem dan. Dat is de derde en laatste versie van De Aardappeleters. Nu ik weet hoe Vincents eerste meesterwerk tot stand kwam, ben ik wel benieuwd naar Vincents Lichtlab. Hier in het Lichtlab kan je alles leren over licht. Precies wat Vincent geleerd heeft toen hij bezig was als schilder. Dat leren de mensen hier in het Lichtlab ook. Zij leren hoe kleuren op elkaar reageren, hoe ze elkaar soms versterken en donker naast het licht zetten. En hier de kleurencirkel, maar omdat er alleen maar rood licht is, zie je de kleuren van de kleurencirkel niet. Nee, het lijkt gewoon zwart-wit. Ja, zwart-wit, maar het is helder of minder helder. Maar dat komt omdat er maar één kleur licht is. Ja. Onthoud welk vlakje nou het helderst was. Ja, dus dat is de bovenste. De bovenste. Goed vrij zo. duidelijk. Blauw. Blauw. Welk vlakje is nu heel helder? Ja, nu is het veranderd. Nu is het hier. En die, terwijl die waren net de donkers bijna. Juist, maar dat komt door dat blauwe licht. Kun je nog eens raden welke kleur het eerste vakje echt heeft? Ik denk geel. Maar ik weet niet waarom, het is meer een gevoel. We gaan het gewoon doen. Kijk. Geel, ja! Geel! Ja, want ik... Dat was het rood, ja. Maar ik weet niet hoe ik erop kwam. Dat was gewoon meer een gevoel. Dus als je in een schilderij
rood naast groen zet, dan lijken ze feller te zijn. Ja. Dus die geven elkaar een zetje, zullen we maar zeggen, in helderheid. En dat leerde Vincent ook. Je treedt hier in Nune dus letterlijk en figuurlijk in de voetsporen van Vincent. Niet alleen omdat je achter het verhaal komt van zijn allereerste meesterwerk, maar ook omdat je echt leert kijken zoals hij dat deed. Dikke aanrader dus. En zo werd een eenvoudig Hollandse maaltijd een waar meesterwerk. Vincent haalde zijn inspiratie dus uit de lokale cuisine in Brabant. En dat is precies wat ik ook ga doen in Eindhoven. De stad die bekend staat om zijn innovatie, creativiteit, design, maar bovenal van de toekomst. Het is dé plek waar vernieuwing centraal staat. Daarom ga ik langs bij Tim en Sabine, de eigenaren van Food Farm, die zelf gezonde en verse producten produceren, verkopen en bezorgen op een duurzame manier, met aquaponic farming. Daarnaast kom ik meer te weten over het gerecht dat de aardappeleters destijds op tafel hadden staan en schotelen ze me een moderne dish voor. Wat leuk om hier te zijn. Ik had echt een heel ander plaatje bij Food Farm. Ik dacht, het is echt een boerderij, maar dit lijkt meer een soort van laboratoriumachtig. Ja, we hebben wel nog een buitenlocatie waar we wel biggetjes hebben en de producten groeien die we niet hier binnen kunnen groeien. En voor de rest groeien we hier het hele jaar door, hyperlokaal, allemaal verse bladgroentes. Ja, en als je hier binnenkomt inderdaad, kom je in een hele nieuwe wereld aan. Waarbij de sla inderdaad groeit op water, dat is wel heel gaaf. Je ziet hier dus de wortels. En zo kunnen ze in principe doorgroeien. Maar wij zetten ze dan over in de hydrokorrels. En dan krijgen ze inderdaad water binnen en dan dat filteren ze dus en dat gaat weer terug. En wat is zeg maar het voordeel van het op deze manier laten groeien in plaats van gewoon in de grond? Als je het in de volle grond, biologisch, met de zon, dat wel superieur is. Alleen we zijn zo gewend om ook in de winter sla te eten. Ja. Nou, en dan moet je het dus importeren. Dus, en dat heeft als nadeel inderdaad de kosten die je net al aangaf. Ja. Maar ook elk uur dat bladgroentes geoogst zijn, verliezen ze zoveel procent voedingswaarde. Nou, ik heb inmiddels wel honger gekregen. Kan ik nog iets anders eten dan sla? Zeker. Laten we aan tafel gaan dan. Ja. Dan zal ik even wat pannetjes. Heerlijk. Oh, ik kan niet wachten. Terwijl de crew en ik aan tafel plaatsnemen, wachten we geduldig op het culinaire gerecht dat Sabine speciaal voor ons bereidt. En dat wil ik zelf ook vastleggen. Komt eraan, komt eraan. Lekker. Wauw. Nou ja, ik heb het gerechtje dus laten inspireren door het verhaal van de aardappeleters. En waarom dit zoveel link heeft met de aardappeleters is omdat de aardappeleters was voor de harde werkers van het land. Het eerste restaurant dat ooit begonnen is, back in history, was een broth restaurant. Het is een bouillonrestaurant en dat bouillon is een enorme voedingswaarde voor je lichaam. Met alles wat er op dit moment op het buitenland bij ons groeit. En hier binnen uit de moderne farm. Klinkt ongelooflijk. Ja, ik kan echt niet wachten. Dankjewel. Goed zo. Wauw. Ik wil er bijna gewoon niet aan zitten. Ik voel de inspiratie. Het is tijd om het werk van Van Gogh te recreëren. De aardappeleters. Nou, we hebben in ieder geval heel veel aardappels. Sabine, Ja, wil jij misschien voor de foto dit inschenken ja. bij haar Oh ja, in de kom? zeker. Ja, dan zijn we er wel, toch? Oké, Ja. iedereen klaar? Yes. 3, 2, 1. Genoeg te ontdekken in Brabant dus. En wil je nou nog meer onontdekte verhalen van Van Gogh horen? Abonneer je dan gratis op ons YouTube kanaal en ontdek ze allemaal. Ik ga nog even verder eten. Later!